Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De maaitijd is in het land. We zitten in de beslissende fase van de competitie. Nog 6 wedstrijden te gaan en Cambuur docht aan alle kanten nog mooi om de prijzen. Te beginnen met de wedstrijd in FC Emmen. Ja, dat is toch een zinstander dat je rekening mee houden moet, want die had echt nog wel wat te winnen. We sjoggen op de training bij Cambuur en we sjoggen Henk de Jong een behoorlijk volslagen selectie. Hartstikke goed. We zijn mijn oorgang weer op kunstgras, omdat we moeten vreed spelen op kunstgras in Emmen. Maar als er 1 dag of 2 dagen van tevoren, dan is er ooit de les van. Dus ik ben mijn begonnen. En de eerste 2 dagen hadden de jongens de les van. En nu voor het kwart getraind en dan ben ze mooi topfit. Want het is toch omdat ze droeg is en stroef, ja, is het voor de jongens een belasting. Ja, is dat gewoon lastig. En nu zitten we erin. Ik ga de training met Johan Juster traint. Ja, het is gewoon hartstikke goede trainingen. En toch missen we iemand, Jonathan Afolabi. Hij zou invallen in de wedstrijd in de Graafschap, dat koer net. Wat is de status van Jonathan Afolabi op dit stuit in de selectie bij Cambuur? Nou, de status is, en het is gewoon duidelijk wijzen, als je niet erin, ik ga juist met hem zitten, met de medische staf, want hij ik nog griep, koorts. En met de medische staf en met mijn fysiek trainers en hebben we afsprutsen dat hij net meer speelt in principe. En dat we hem wel helpen om fit te worden, want dat haast net terug als het hem zo juist. Maar het is een hartstikke leuke gast, een lieve jongen. Dus we gaan hem wel helpen om fit te worden voor de rest van zijn carrière. Maar we pakken hem net meer op de training en bij wedstrijden. Want ja, dan doen we steeds valse verwachtingen. Voor mij is het lastig, want dan moet je hem brengen, maar dat is hij net goed. Hè? En voor de jongens zelf ook heel veel. Dus dan heb ik van de week de knoop terug waar zitten. Er zijn jongen, we helpen die, maar net meer op het veld. En dan waarom naar Emmen? Dat jouwt een bijzonder gevoel dat je een beetje historisch besef hadden. In 2013, toen ging die competitie helemaal op een kop vanwege waarsomstandigheden. En moest Cambuur 2 keer achter elkaar spelen in Emmen. Die woen ze en het zou de opmaat wezen naar succes. Ach, ik weet het, ik ben een oude verslagjouwer. Ik denk er nog wel eens om waarom. Maar hoe zit dat met de trainer van Cambuur? Ik denk, ik was aan die wedstrijd. Ik weet nog dat een hulp voor de meest min van uzelf. Maar het is no totaal los. Hè. Alfons had het goed op rit met zijn staf en zijn jongens. Ja, het is gewoon een lastige tjinst. Maar dat weet iedereen ik wel. Ze kan aanvallen zelf, maar ze kan ook goed omschakelen. Rennen met tegenstander, dat weten we nog van de thuiswedstrijd. Dus het is net eenvoudiger. En dan geven we naar Michael Kieftenbelt. Het is een van de routiniers in de ploeg van Henk de Jong. Dat is eventjes een dingetje, want dat kon wel eens belangrijk worden in de rest van het seizoen nog. Die ervaring. Hoe zocht hij eigenlijk zijn rol in deze selectie van Cambuur? Iedereen heeft zijn eigen rol natuurlijk. Die van mij is inmiddels wat minder spelen. Ik heb natuurlijk begin van het seizoen veel mogen spelen. Dat is iets minder geworden. Maar goed, dat kun je denk ik alsnog belangrijk zijn voor de groep. Misschien als voorbeeld hoe je, wat je van de rest verwacht, hoe ze zich gedragen. En, ja, het is ook heel makkelijk je plek kennen als je het gewoon goed doet met het team. De basis staat, de jongens doen het fantastisch. En dan, dat is mijn rol, wat minder minuten op het veld. Maar wel zorgen dat iedereen hetzelfde doel voor ogen houdt. Kieftenbelt is ook net benauwd om het wut te nemen. Als de trainer hem vraagt, Kieft, zeg jij eens wat, dan kan hij op een prachtige manier uit de hoeken komen. Zo had hij ooit eens een tamelijk legendarisch wordende speech houden in de kleedkamer van Cambuur. Maar wat had hij daar eigenlijk zijn? Je probeert dan wel je ervaringen uit te delen. Ik heb heel erg in mijn carrière ervaren dat wanneer het minder gaat, jongens misschien voor zichzelf gaan voetballen en bang zijn om fouten te maken. En dat moet je juist niet doen. En dat was eigenlijk de kern van wat ik toen gezegd heb. En dan Freed Cicinade Club Emmen. Ja, dat is toch een bijzondere ontmoeting werkelijk thuis in de oude club voetballen. Hoe zat hij dat in hoor? Het is altijd leuk om bij je oude club terug te keren. Een mooie tijd gehad. Ik ken er natuurlijk nog veel mensen. In voetbal verandert dat snel, maar het is nog niet zo lang geleden dat ik daar speelde. Dus ik zal nog veel mensen kennen en ik vind het altijd leuk om terug te keren. En dit is de opstelling van Cambuur. Nog geen Tyrik Mercera in de basis, dus kind Sturla Ottersen beginnen als rechtervleugelverdediger. De rest van het elftal wordt steenlid en trog Henk de Jong en Wermshoorn direct wijziging. Cambuur in Emmen. Een partij met belangen voor beide partijen. Want als Emmen weer te winnen, dan hebben ze nog kans om de competitie te herden. Maar het is Cambuur dat domineert in de eerste minuten van deze wedstrijd. Mooi schot van Mark Diemers.
En die draait correct voorbij de goal van Luca Unbehaun, de Duitse keeper van Emmen. Maar het is op een ei Diemers. Altijd Diemers die het in balbezit gevaar weet te creëren. Dit paasje is mooi van Pauwels. Komt Galvez doorheen. Chaotische situatie voor de goal. Het lopje dan uiteindelijk van Diemers. En hij gaat de crack net in. Maar het weer hoopvol wat Cambuur Shelley het in. Maar ja, pak een beetje het eerste kwartier van die wedstrijd. Dit is een heerlijk paasje voor Zels. En dan kan Hilterman er crack net bij. En is het lopje van Diemers echt crack net goed genoeg. Nou een kwartier. De eerste corner voor Emmen. Kan verdedigen worden door Cambuur. Maar het balbezit is wel voor Emmen. En opgepakt worden door Torben Rijn. Torben Rijn loopt de bal naar de linkerkant. Krijgt hem dan der Rjoks van hem bij Ala Bakir. En die rost de baltje in de binnenkant van de peel. Oei oei oei. Der zwijnt Cambuur in de 16e minuut. Want de keeper is al kan al slaan. Heel vaak gaat zo'n bal er dan echt nog in via de binnenkant van de peel. Maar nou even net. Daar het Cambuur mazzel. Het bleef 0-0. Prachtige actie van Mark Diemers. Die zijn tegenstander daar eventjes heel stil liet. Bal aanlezen keer naar links. Naar Pauwels. Dan komt Galvez doorheen. Maar Pauwels kiest voor de individuele actie. Leidt hem dan waarom. Diemers kappen. Nog een keer draaien. En dan. Oh heerlijk. Wat een lopke. Maar hij gaat er net in. Ja, dat is balen hier. Want Cambuur hier absoluut wel mogelijkheden in de beginfase van de wedstrijd. Maar stadig gewoon wordt het beeld van die wedstrijd wel wat oors. En is het Emmen dat meer controle krijgt. En meer onvallen denk ik in. Deze bal die gaat naar de linkerkant. Naar een Sona. Kan hij zitten? Ja, hij kan zitten. Die bal die gaat er krek doorheen. Er zit nog een vingertopje van de handen van de keeper van Cambuur, Thijs Jansen. Dat wie even een waskorrigje. De voorzet van Torben Rijn. Kan krek net echt lekker rekken worden. Ja, het binnen momentjes van je denken van... Let op, Emmen docht wel degelijk mooi. En dat is Jimmerwettersen via dit skampte kopbaltje van Shardy Landou. Dan Cambuur weer. Maar de corner. Maar let nou op, want dit is een lesje omschakeling en restverdediging. De overtreding is van Jerry Hilterman. Die krijgt er dadelijk nog een gele kaart voor. Maar de onval kind terug via Hawkins. En Poink. Jawel, ja, daar leidt hij erin. Het is Kellyan en Sona die het bij de tweede peel vrij in tikkie kim. Hoe is het mogelijk? Uit de corner van Diemers van Cambuur komt deze omschakeling van Emmen. En Hilterman die zucht het gevaar, pakt zijn tegenstander bij de kraag. Die kan wel oppassen naar Hawkins. En Hawkins die kan er van terug. En dan komt de voorzet precies op maat uit bij Ensona. En Ensona zucht dat Bryant niet alleen correct te let komt. Ja, en dan is het 1-0 voor Emmen. En dan weet je dat dat een probleem is. En dan wordt het probleem nog groter in de eerste minuten van de tweede helft. Want er is het kopduel tussen De Wierik en Jeremy van Mullen. Uit de corner van Emmen, daar komt hij aan. Ze gaan het kopduel aan. Er komt even een handje in de nekken te lezen van Mullen van De Wierik. Maar die bal die ploft op zijn hoorn die het uitstutsen is. En dus is de penalty terug en wordt hij in sketten terug. Jalen Hawkins, de Amerikaan, liet dit boetekansje net onbenut. En zo is het 2-0. Het Cambuur in de tweede helft de bal één keer onrekken. Ja, het is onvoorstelbaar, maar wier. En zo ren je ongelooflijk achter de feiten aan. En tekent hem eigenlijk wel een blamage aan de kant van Cambuur. Hoewel, dat denkt de Balk natuurlijk oorzoer, de topscutter van Cambuur. Maar 16 doelpunten beziekert het hier maar eens. Maar een schot in de kwartenhoeken. Luca Unbehaun, die weet die bal te pareren. Kon er dan van Cambuur altijd Diemers scherp indraaiend. Er wordt op traind, maar die keeper Unbehaun die kan hem eruit boksen. En predikt de rust. Hij predikt de rust. En dat heeft hij gelijk gewoon, want het is 2-0 voor Emmen. En die bleven op deze manier in de race voor het herrie van de competitie. Lange bal van Nieling wordt er vrij makkelijk uithellen. Die is eigenlijk gewoon een waardeloze paas, kun je zeggen. En dan kan Emmen bouwen, maar die doet het echt verkeerd. Die speelt het echt naar de verkeerde kleur. Ja, dat komt echt voor. En dan kan Pauwels oppakken en die brengt de bal bij Balk zit, maar er is net iemand in de buurt voor de rebound. En zo bleef het 2-0 voor Emmen. Ja, in deze fase, de ontsluitende treffer maakt, dan kan er wat gebeuren. Maar dan gebeurt er dit op die uittrap van Unbehaun. Dit Stoerla Ottersen onbehoorlijk in de fout. En is het Jaden Hawkins, die zijn tweede doelpunt van de Young Leidse Sil. En hij was ik man van de wedstrijd trouwens. En dat is net zo vreemd. De penalties keert er onberispelijk in. Ja, in dit boetekansje. Maar grote dank aan Stoerla Ottersen. Hij bewaart de rust. Keeper Jansen wacht het echt lang. Maar het is 3-0 voor Emmen. En dan weet je dat Cambuur een ongelooflijke pak op een sodemieter krijgt. Om het zo maar even te drukken. En dan gaat tussenbal er echt net in van invaller Michael de Leeuw. Die wordt nog weer van Alino hellen.
Ja, dan is het zo jong dat er echt net het nodige geluk pakt wordt terug Cambuur. Voorzet van Mercera komt net om bij Mark Diemers. Keeper wol een vingertopje er aan, maar wat zei het al hier? Is rent Cambuur op naar een verlies met gevolgen. Ja, hier nog een keer die kans van Michael de Leeuw. Ja, Henk de Jong, hij kan er echt wel gek van worden natuurlijk dat dit soort ballen er echt net in gaan. En dan zitten we in de slotseconden van de wedstrijd. Het is een kopbal echt nog weer hoor van Nieling. En dit beeld zei eigenlijk alles van de teleurstelling van Cambuur. De Ljouters verliezen met 3-0 van Emmen. Die houden onder leiding van deze oud-Cambuur-trainer Alfons Arts nog zicht op het Harry van der Naai-competitie. En Cambuur kan het tweede plak wel vergeten. Conclusie Henk? Ja, echt een knullige nederlaag. Maar zulke domme goals die wij houden. Ja, dat is echt zonde. Hè? En het is echt dom. En dan verliest hij met 3-0. En dat is totaal onnodig. En dan komt de tweede helft de kleedkamer uit. En we gaan met deze rekken hebben we al een cornertje en een penalty. Ja. Of we gaan hem één keer rekken, dus wie niet corner. Ja, precies. Maar, En dan rekken ze hem nog een keer, dan is je begonnen. ja, kom op. En de tweede goal helemaal natuurlijk. Ja, dat is een kinderachtige ding. En dat is zonde, want dat is onnodig. En alleen we moeten er wel snel weer omschakelen. Want je moet het zien dat je bij de eerste 5 spelen. We geven denk ik 3 goals echt weg gewoon. De eerste goal is een omschakelingsmoment waarin we zelf een corner hebben en niet goed staan. En hun uiteindelijk bij de tweede paal een bal intikken. Onmogelijk denk ik. De tweede is een penalty. En de derde maken we een persoonlijke fout. Ja, dan kun je voetballen waar je wil, maar dan gaat het niet. Dus dat is zonde. Dus ja, dat is balen. En heeft een bepaald strijdplan geleverd met heel veel lange ballen. Die hebben de bal 2 keer naar elkaar overgespeeld, denk ik. Maar die hebben wel op die manier kunnen winnen, dus dat hebben ze goed gedaan. Conclusie, dat tweede plak, dat mag we voorlopig maar even niet te hollen zetten, denk ik. Hè? Nee, maar dat kun je de hollen zetten. Als je die andere ploegen die je nou van mijn Excelsior 4 punten voor ADO met te spelen volgens mij. Dus die dan, als die winnen, dan ben die 6 punten voor mij nog 4 wedstrijden. Dat is voor. Maar dat hindert ik niks. We moeten is nou zo snel mogelijk plaatsen. Wat ik steeds zeg, ik zie hem. De na-competitie zo snel mogelijk plaatsen. Want daar maar weer is hij. En het gaat net om eerst dagen, het gaat om eerst zo'n. Dus je moet die koppen bij. Volgens mij staan we nu 4 punten op achterstand. En als ADO wint 6. Dus dat is moeilijk. Maar goed, als we bij de eerste 5 eindigen, hebben we het ook heel erg goed gedaan, vind ik. En dan gaan we in die na-competitie zorgen dat we gaan promoveren. Ik bedoel, dat is ook een manier. Dus, Zo kan het ook, maar dat was even niet de bedoeling. En dat is nu wel de realiteit. Op dit moment wel. Ja, zeker. Ik denk dat je nu niet over de tweede plaats moet praten. Hoe graag je dat ook wil. Hoe dicht we er ook bij stonden voor deze wedstrijd. Maar ja, als je nu 3-0 verliest en je verliest 4-1 bij Volendam. En eigenlijk 2 wedstrijden waarin het eigenlijk niet hoeft. Ja, dan op bepaalde plekken doe je dat dan ook gewoon niet goed genoeg. En dit is de stand. Volendam gaat op naar het kampioenschap. Excelsior en ADO Den Haag zullen mogelijkerwijs nog met Dordrecht strijden om het tweede plak. Cambuur jacket A. Zullen maar rugtje in op de competitie. Vitesse is nog altijd de nummerlijst, maar 9 punten uit 23 wedstrijden. En ons af hier dit Cambuursjournaal. De strijd is nog niet streden. Er binnen nog punten in de pot. Nog 15 om precies te wijzen. Eerst komt de wedstrijd van Cambuur is thuis op de 9e middag. Heel betiet, kwartier Tolven. Zijn Jong FC Utrecht. En de bewijder, de man die zwer, maar een nij Cambuursjournaal. Graag gewoon dan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken toch bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.